Nou. Help! Er is geen musical, maar wie de meeste kan, die kun je wel vergeten. Echt, en als je bent wat flauwekul, maar als je muziek tot op de dag versleten. We gaan in aan de werken, verdopt nog steeds staat. Het is een musical, maar als je gaat voor je bestaan. Ja? En nou een einde? Waarom zijn er toevallig schrijvers niet in staat? Willen dat uit, want jij die musical er staat op broodjes schottels, is beter dan hem gunnen. We hebben zelf een musical, dus laat ons nu maar we gaan. Het wordt iets sentimenteels, want afscheid nemen is iets met emotie. Ook in je keel. Dus lieve mensen, wees nu geen blok met ons mee. Wij gaan vertrekken en ja, we weten waarheen. U moet ons echt laten gaan. Oké, huilen, allemaal huilen. Oh.